Hey, en zo'n varend paradijs, dat hoort echt bij dit stuk van, van de wand. Het wordt hier vochtiger, die adelaarsvaren die groeit hier volop. Kijk, en hier zie je dan nog her en der de lelietjes der dalen groeien. Oh, dat staat daartussen. Oh, dat is dit. Die planten zijn helemaal opgericht om voordat de bomen in blad komen, om dan eigenlijk een hele levenscyclus al rond te hebben. Dus de bosanemonen en de dotterbloemen en al dat soort planten, die groeien hier wel. Ja. Maar die zijn eigenlijk nu al klaar met hun seizoen. Ik staat hier nog iets. Ja, hier staat nog hier, daar toch? Ja, hier bloeit het nog. Hey, en jij, gewone mensen zoals ik, die er geen bal verstand van hebben, die zeggen lelietjes van Dalen. Maar ik hoor jou zeggen, lelietjes der Dalen is het. Ja, je hebt verschillende namen ervoor. Lelietjes van Dalen, der Dalen, ja. Maar de kenner zegt lelietjes der Dalen. Ben ik een kenner? Nou, denk ik. Ja, denk ik. Ik ga het voortaan ook zeggen. Lelietjes der Dalen. Het is toch wel leuk dat je dan na een korte afdaling gewoon in een totaal ander landschapje bent, hè, hier. Dit is weer veel mysterieuzer, veel... Ja, een beetje bijna sprookjesachtig. Vochtiger, meer begroeiing, meer groen, inderdaad. En hier kom je dan bij het water zelf uit. Hier vinden we kwelwater. Eeuwenoud regenwater dat ooit de bodem is ingezakt en na een lange reis weer aan de oppervlakte komt. Het is zuurstof- en voedselarm en kalkrijk. En dat levert bijzondere vegetatie op. Toevallig zien we hier dan nog een Salomonzegel. Dat is ook een plant van oudere bossen. Maar die grasachtige planten waar die tussenin staat, dat zijn zeggers. Ja, die zijn ook weer gebonden aan dit moeras. En waar net wat kalkrijker water aan de oppervlakte komt. Ja. Nou, hij is wel mooi. Ja, je moet eerbied hebben voor het kleine. Ja, en hier is zo'n kleine soort weide in het bos. Hè? Ja. Hier is open plek ontstaan. Dat gebeurt natuurlijk ook wel door de stroming van het water. Hè? Je ziet wel dat die bomen daarachter allemaal scheef hier naartoe hangen. Ja. En dat komt erdoor dat die beek hier, het weekwater, stroomt, spoelt het zand wat eronder zit, spoelt het geregeld weg. Nu is het heel rustige stroming. 's Winters dan kan hier best wel een aardige stroming op zitten. En dan kan het zijn dat de bomen gewoon eigenlijk ondermijnd worden door het water. Dat die gewoon het water invallen. Dat zoals zie je aan hier de overkant is. goed. Ja. Ja. Oh, kijk. Achter die... Kijk, soms moet je op je knieën. Kijk, een hele voorraad muur. Ja, de grote muur staat hier ook weer. Ja. En hier de koekoeksbloem. De dagkoeksbloem, ja. Ja, dat is een bospies en daarvan weten we ook dat is een kwelindicator. Die groeit alleen maar op die plek waar dat kwelwater dus aan de oppervlakte komt. En dat kan dus duizenden jaren oud water zijn. Ja, er zijn waterstromen in dit gebied die zijn duizenden jaren onderweg voordat het weer ergens aan de oppervlakte komt. Ja. Het is wel mooi dat je op zo'n manier dat niet alleen het landschap kunt lezen, maar dus ook de waterstromen. Ja.